We zijn mooi voort op de Waardse hier in Twiesel. En dan zullen we even zien dat daar nog wat blauwe bessen te plukken binnen. Mooi voort, met Erik. Goeie, wat ga je op idee? Blauwe bessen plukken op de pluktien in Twiesel hier. Nou, en super. Een heel ontspannen werkje, maar ik een heel leuk initiatief van de mensen, want je mag jezelf heen gaan. Je hoeft nergens afspraak te maken. Het hek is even van volgens mij 's morgens 8 uur tot jongens 6 uur. Daarna zelfs misschien dicht van, voor baldadigheid te voorkomen natuurlijk. Maar je plukt maar wat je hebben willen. En daarna doe je het in goed vertrouwen op de weegschaal. Ja, waar vind je dit nog? Want je komt uit Gordiek. Ik kom uit Gordiek, ja. Wij komen uit Gordiek. En wij lezen dat op een beurs heen. We zijn een foldertje meenemen. Zo van campingbeurs. En nou, dit foldertje meenemen. Nou, gaan we eens even besjen. En nou staan we weer. En hartstikke leuk. En plukken maar. Hoeveel kilo neem je dan mee naar Gordiek? Ik denk rond de 4 kilo. Ja, dus we zijn heus wel even bezig te plukken. Maar jongens, we staan hier midden in de natuur. En wie zit je in de waai? Geen mees, nee. Dus, en weet je, het voordeel is dit bij de biologische en wij eten biologisch. En je gaat de winter in vol met vitamines, want je bewaart ze in de vriezer dan natuurlijk. Ja. Ik kom aan zijn thuis en dan lees ik een hele grote badhanddoek even deel. Dan lees ik al die blauwe bessen even op, dat ze droog binnen. Dat ze in dezelfde bakjes werken zien pluk, doe ik ze dan weer in de vriezer. En dan kleven ze net aan elkaar. Want anders moet je de brekken en dat is wat zonde. Dus dan gaan ze droog in de vriezer en wij pakken iedere dag een handje vol voor het ontbijt eruit. We zullen eens even zien dat die blauwe bessen wat smijt je. Perfect.